Elke dag Steven Havans. Zoals jullie weten, of misschien niet weten, komt dit najaar mijn nieuwe plaat uit. Man met mankementen, dat is de titel. En er staan 15 nummers op. Een aantal nummers zijn al verschenen als single, maar een hele hoop nog niet. En we zijn nu een belangrijke stap verder, namelijk de testpersingen zijn gearriveerd. Wat zijn de testpersingen? Dat is de plaat, zoals die zal klinken, maar voorlopig nog zonder de hoes. Maar dit is al een spannend moment en we gaan nu luisteren hoe dat die klinkt, zodat dat wel de juiste Steven H. touch heeft. Oké, we staan bij de platenspeler, we gaan nu luisteren. Een spannend moment. De needle drop komt nu. Klinkt al goed. Er staan nog nummers op, bijvoorbeeld dit nummer. Dat nummer kennen we natuurlijk al, hè? Maar er staan dus 15 van dat soort nummers op. Enzovoort, enzovoort. Ik ga dat nu op mijn gemak verder beluisteren en jullie wachten nog even tot het najaar, totdat deze plaat Man met Mankementen verschijnt en klaar is om in jullie platenkast te verdwijnen. Tot dan. Ben hier weer, ik had eens aan, ik had je al een keer hoe het laan. Zo je zaten, ga je platen beginnen maar al in te vet.